Wat hing het op jou boven de bank? Helemaal niks. Mogen we dat misschien even zien? Het is Ian Gowers. Ah, Dat is een heel verhaal achter. ah. En een boze hond. Hij doet niks, ja. Waarom had ik mij nog gemaakt? Nou is het klaar. Ja, het is een klok Een inderdaad. klok. Ja. Nou, dit is een vrouw met een heel verhaal. Oh ja? Hoezo? Tumor in de holle grond. En daarna slepen. Liefst. En dan 4 of 4 waarom. En nou ja. Ze staan hier zo'n is net beter worden, hè? Maar minder. Dus veel zorg. Ziet opeens je leven op kop? Is dat het verhaal? Boah, dat komt wel op de ja. Zit er nog? Ja. Nou, en je moet verder. Je moet roeien met de riem die je hebt en je aanboden worden. Zorgboerderij die zegt het is perfect. Ja, echt. Hè, wat dat betreft. Dat biedt heel veel steun hoor. Absoluut. En wat doe je daar dan? Slachtteam. Met elkaar was opvouwen, er wordt kookt. Tafeldekken doen we met elkaar. Spelletjes. Zingen. Ik ben nou heel emotioneel. Maar ik zeg dus daar ook altijd, daar ben ik de Jolanda die ik wezen mag. Oh ja. Daar word ik geaccepteerd zoals ik ben. Dat is iets waar ik met liefde heen ga. Ja, dus dat sleept je er ik wat doorheen. Ja, klopt. Dat overkomt je en je moet er maar dealen. Ja, dus terug kunnen we niet. Alleen maar vooruit.